Goedemorgen allemaal, het is vandaag zondag en misschien kunnen jullie het al zien. Ik sta op P3 Schiphol lang parkeren en dat betekent dat ik vandaag een vlucht ga maken. Ben ik in de lounge, ik heb ontbeten en ik zit nu op dat mooie terras van de KLM. Dat laat ik jullie zo meteen nog zien. En jullie weten nog steeds niet waar ik naartoe ga, dus blijf kijken. Ik laat je zo snel mogelijk zien.
mensen, ik ben eindelijk aangekomen in Johannesburg, in mijn hotel, vlakbij de airport. Je steekt de weg over en je bent zo eigenlijk bij het hotel. Het is de Intercontinental. Ze hebben me super goed ontvangen. Ze waren heel enthousiast, heel erg blij. En het mooiste van alles is, ze hebben mij ook een upgrade gegeven. Ik heb namelijk een junior suite gekregen, waar ik heel erg blij om ben. Ik zal jullie ook laten zien hoe mijn kamer eruit ziet. Maar het belangrijkste is, ik ben er veilig aangekomen. Ik heb een hele fijne vlucht gehad. De crew was echt top. Veel aanbod van eten. Ze kwamen heel vaak langs. En ja, ik ben er. Johannesburg.